Ik denk cultuur is alles wat gemaakt wordt waar je blij van wordt. Of dat nou muziek is, of dat dat dans is, of dat er geschilderd wordt. Ja, iets wat mensen een goed gevoel geeft. In deze serie volgen we 9 bijzondere Achterhoekers. Bij elk van hen speelt cultuur en erfgoed op een verrassende manier een rol in hun leven. Waar zijn we hier? We zijn hier op het Druy Industriepark. En we zijn hier vandaag vanwege de dag van de Achterhoekse popmuziek. Ik mag de artist handling doen. De bands en de artiesten die hier vandaag naartoe komen om op het podium te staan, die ontvang ik. Zorg dat ze een natje en droogje krijgen. En dat ze op tijd op het podium staan. Nou, ik denk dat het heel belangrijk is om de muziek die in de Achterhoek gemaakt wordt, om die zo breed mogelijk te laten horen. En heel veel mensen weten gewoon niet wat de Achterhoek allemaal te bieden heeft. Het is een wazige avond, veel te felle lampen, de kleur. Nou, ik ben Marise. Ik ben 19 jaar. Ik heb rijbewijs sinds kort. Nee hoor. Ik maak muziek, Nederlandstalige elektronische muziek, samen met mijn band. Volgens mij is het derde jaar dat we meedoen en elk jaar voelt het echt als een soort, ja, weer samenkomen met alle artiesten hier in de buurt. Het is gewoon heel leuk om iedereen weer te zien. Ik denk dat het een dag is van samenkomen. En kijk, iedere muzikant zit natuurlijk een beetje op zijn eigen ding. Hè. Je focust op wat je zelf wil maken en waar je heen gaat. En ik vind deze dag staat echt voor dat alle artiesten uit de Achterhoek gewoon weer even samenkomen. En samen muziek maken en ook naar elkaar kunnen luisteren. Want ik vind dat dus heel leuk dat ik andere artiesten ook weer zie hier uit de buurt. Dus ja, gewoon eigenlijk het samenkomen en het samen binden van Gelderse artiesten. Muzikanten zijn heel blij dat ze mogen spelen. Die vinden het zo fijn. Ze zijn allemaal, ze hebben weer een podium. Dat is gewoon heel mooi. Dat,